Wij gaan een vakantievlog maken. Volg ons maar. Kom, we gaan een vakantievlog maken. Dit is de pitch, man. Oké, dus we gaan eerst hierin en dan komen we zo terug, oké? Mensen die voorbij komen zeggen, fuck you, we gaan hier. Fuck you. Ik hier in het canapé zitten. In het showstel. Dus voor deze... Maar dat is mijn kaarsje. Dus ja, dit is mijn bekende vlog. Ik ben Jens Wellings. Als je een handtekening hebt, kom maar dan. Ik heb een privé ober die heel lief is voor mij. Dus kijk maar aan die ober daar ergens. Die altijd bonjour. Ik hou van tennissen. Begin niet meer, dat weet ik. En voor Mohammed of zoiets. Ik voel me echt goed hè, als ik zo gefilmd word. Dat is abnormaal hoe ik het doe. Kom, we gaan naar die kant uit. Nee, dat is niet leuk als alle mensen kijken als het begonnen bent. Kom, we gaan naar die kant. Nee, Ik ben haar lijfwacht. Oké, nu ga ik deze zitten. Ik ben de bekende YouTuber haar lijfwacht. Wilt je een foto van mij trekken? Maar hier is de kans dat iemand je aanvalt. Ik heb een sterren girl. We gaan iemand Ik ben aanvallen. een lijfwacht. Power girl. Au joh, dat is ook punt. Oké, maak het dan. Oké. Maak een foto van mij. Van verder. Sukkelkind. Ik heb hier in mijn canapé zitten, want ik voel me beroemd in mijn... En dan doen wij te vet. We gaan even naar buiten. Dat is een beker. Dat is een beker. En er is buiten. Kom, volg me. Volg me. Ja, kijk hoeveel e-mails dat ik heb. Hè. Allemaal fans. Kom maar. Dit is mijn nummerplaat. Kijk hoeveel fans-e-mail. 3579 fan-e-mails. Kom. En nu gaan we even naar buiten, want buiten zijn visjes. Nee, interview met mij. Als je mij in het echt zou zien. Je moet iets vragen, dan stel ik eigenlijk antwoord. Ik mocht alle vragen stellen. Hey YouTubers, ik ben op zoek naar mijn vakantie. Ik deed Melanie en dus Michel. Als je me ziet, ik het zo in de bel. Ik heb Facebook. Ik hoop dat ik je ook nog vind. Dag. Oké, nu terug naar mij. Dat is echt een bloem. Mensen, dat is een sokkel. Dus, met hop. Ja, waar was het nu gebleven? Oké, dus, de kop lelijk. Dat mag niet. Kind. Oei, daar. Wat mag niet op kruikclip? Wat mag YouTube? Ik hou. Die woorden. Echt? Dus ja, ik heb mijn privé opens, hè. Ja, je moet me niet van dicht van ver is bekant. Om even hoe lelijk ze is. En nu gaan we naar buiten. Nee, wacht, dat is mijn privé open. We gaan naar buiten. We gaan naar buiten. Dat is mijn privé open, echt waar, dat is mijn vriend. Dat is de enige Hobby's vriend. zijn. Lelijk zijn. Nee. Ga ook even buiten een vlog doen.